Duivenmelkers in het Westland zijn in rep en roer. Er wordt zelfs gesproken over een ware duivenslachting. Volgens duivenliefhebbers zijn de schuldigen de roofvogels. Nou, zoals je ziet, zitten hier een paar nieuwe. Dat is kaviaar voor de roofvogels. Daar zitten ze op te wachten op het hoekje van de straat. Maar ja, die krijgen ze niet. We hebben er zelf een jaar of twee, drie geleden last van gehad. Toen hadden we een hele ronde jonge duiven gekocht van iemand. Iedere dag kwam die op visite en zat hij er op gemakkie eentje op te peuzelen in de tuin. Ja, dat was echt niet leuk om dat mee te maken. En mogen we de slachtoffers even zien? Ja, we kunnen even gaan kijken, maat. Hey. Ah ja, kom eens joh, kom eens joh. Kom eens joh. Je ziet het niet helemaal goed meer, maar zie je dat ik hier komen alweer nieuwe veertjes. Zie je die rug? Zie je, die is ook echt op zijn rug gepakt. Vogelaars hebben minder medelijden. De roofvogels horen bij de ecologie en het is juist fijn dat ze voorkomen in dit druk bevolkte gebied. Als ze hun laten hun vogels los in de vrije ruimte. En je kan niet roofvogels het verwijt maken tot ze geen onderscheid kunnen maken tussen een verwilderde duif, een goede tamme duif of een gewone wilde vogel. Door deze berichtgeving, die wij toch heel eenzijdig vinden, horen we ook geluiden tot er mensen zijn die het recht in eigen hand nemen en vangmiddelen en bij hun duivenhokken zetten om roofvogels te vangen. Nou, echte trucjes zijn er niet, maar je probeert wel trucjes. Maar ja, dat zijn trucjes die eigenlijk door de band genomen niet mogen. Dat willen we wel, maar dat mag niet in de praktijk. De duivenmelkers proberen hun beste duiven op allerlei manieren te beschermen tegen de roofvogels. Kijk, dat er zijn mensen in het land, en die ken ik zelf persoonlijk, die hebben gewoon een extra hokje duiven zitten. En dat laten ze eerst los. En ook liefst duiven met een kleurtje, dat ze opvallen. En dan laten ze eerst vliegen, dat er een gepakt wordt door de roofvogel. En daarna gaan de goede duiven pas uit. En de duivenhouders, die zullen denk ik wel eens moeten accepteren tot ze af en toe een duif kwijtraken. Ook wel eens een goeie. En als de duivenmelkers hun duiven niet kwijtraakt aan de roofvogels, dan eet hun eigen hond ze wel op.